ik nog wel wat opruimen leren. Het wie een rommelige boel, maar stapeltjes op elke stoel. Dat kon mij net zo valideren. Toen kwam de liefde van mijn het. Hij wist alleen maar wel bered. Die rommel hier, die wordt net leien. De stapeltjes die biffen drukken, rommel is net langer bleu. Hij kon het wel op water krijgen. Wij kregen een mooi ploegje ben, een aardig lied, om mij te zien wat komt van hem en wat van mijn aard. In je eigen schip is dominant en dat is onvervelend, want nou heb ik rommel in het kwadraat. Wat sneu voor hem en wat een les, al dat wij nog zo goed is best. Overal in een huis slinger je dingen. Kranten, pasjes, foto's of een brief, een platte groen, een hurreskief, zegeltjes, recepten, rekeningen. Nou lees ik in de kranten van een opromdame, die komt dan bij je thuis om alles kreeg te maaien. Schreeuw haar een brief en dan komt ze los. Ze jouwt dus alle jaar de kans om meer der dingen kwijt te rijden. Vanzelfs die brief gaat dadelijk schreeuwen, maar och, waar is er nou toch kleur? Oh ja, ik moest het adres om eens nog weten. Maar de kranten luidt al bij het papier. Dan nog een sluif, wat een gemier en een postzegel. En zo die zitten. Misschien dat ze dit nou wel jet. Dan mij ze komen, hier of let. Schil je of mail maar eens naar huis. Ik wil jou wel graag mijn kaartje gaan. Maar oh nee, dat ken ik toch slecht van, want die kaartjes liggen.